Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag 17 september 2015. Dit is het bulletin van donderdag. Gisteravond om 7 uur stopten de korte golfuitzendingen al een minuut na het begin van de Daily Minutes. Vorige week bleven luisteraars na 6005 kHz door een misconfiguratie en door slechte condities ook al een paar dagen van de Daily Minutes verstoken. De aanleiding gisteren was echt een blikseminslag op bij het korte golfstation waarbij een groot deel van het dorp zonder stroom kwam te zitten. Na een kwartier waren de zenders weer in de lucht, maar Daily Minutes waren toen al voorbij. Om die reden vandaag op PI2 NOS een nieuwsuitzending en op de korte golf opnieuw deel 2 van het ballonvossenjachtverhaal. Het vervolg van de serie van PD4 ROB verschuift daarmee ook door naar morgen of misschien maandag, omdat dit deel anders dan niet op de korte golf uitgezonden wordt. Na afloop van de serie van Rob is er overigens nog een omnibus waarin zijn hele verhaal te horen zal zijn in een lange uitzending, in de uitzending op PI3 UTR. Dit item gemaakt door Rob zal ook afzonderlijk op de site panelete.nl te downloaden en te beluisteren zijn. Hamnieuws meldt dat de jaarlijkse vergoeding aan AT weer terugkomt. Een en ander is het gevolg van kabinetsbeleid om diensten kostendekkend door te berekenen aan klanten. Goed speurwerk van Hamnieuws. Ook marifoongebruikers moeten weer voor hun ethergebruik gaan betalen. In een later artikel gaat woordvoerder Saskia van Bruinesse nog in op een aantal vragen. Het blijkt dat de aloude vergunning met de maatregel niet terugkomt. AT stelt wel dat er een verschil bestaat tussen een vergunning en een registratie en dat voor beide ook andere werkzaamheden worden uitgevoerd, waardoor de bedragen voor deze beide verschillen. Ook in een publicatie op de site van Agentschap Telecom valt een en ander te lezen over de herinvoering van de betaling voor zendamateurs vanaf 2016. Voor 2016 gaat het daarbij om een bedrag van €31. Verder staat er dat je in het gebruiksregister eventueel je registratie kunt intrekken als je geen gebruik meer van je registratie maakt. Dit moet bij voorkeur voor 1 december 2015 gebeuren. Het bedrag van €31 is overigens ongeacht het aantal apparaten en dat bedrag is gebaseerd op de inspanningen die AT voor amateurs moet verrichten. Agentschap Telecom behartigt de internationale belangen van deze groep gebruikers, geeft registraties uit en houdt het gebruiksregister bij. Bovendien houdt het agentschap toezicht op het gebruik van de frequentieruimte, zo staat er op de site van AT te lezen. Op de vraag van hamnieuws.nl of vergunninghouders een betere bescherming krijgen dan mensen met een registratie, komt in het artikel op de site nog geen duidelijk antwoord van het agentschap naar voren. Wel is nog een antwoord beloofd op de vraag of, nu er geoormerkte inkomsten zijn, AT ook meer medewerkers op de zendamateurdienst zou kunnen zetten. Houd hiervoor de site van Agentschap Telecom en die van hamnieuws.nl in de gaten of blijf naar de Daily Minutes luisteren. Zendamateurs zullen deze of volgende maand per brief op de hoogte worden gesteld. Het rapport van de vroegere Intruder Watch, het IARU Monitoring System, voor augustus is verschenen. Opvallende dingen daarin zijn onder andere diverse Russische activiteiten in onze amateurbanden. Het Russische radar in Gorodes, nabij Nizhny Novgorod, was vorige maand in de 20 meter band actief. Meestal ging het daarbij om splatter, maar die was altijd nog sterk genoeg om het amateurverkeer te verstoren. Russisch militair verkeer in zowel de 40 als de 20 meter band nam afgelopen maand ook flink toe. Onder andere in CW en PSK. De Russische marine was bijvoorbeeld zeer vaak te horen op 14.192 MHz. Andere dan de bekende Russische en Iraanse over de horizon radarsystemen komen tegenwoordig vanaf Cyprus en vanuit Turkije. Deze verstoren vaak de slechts 50 kHz grote 10 MHz amateurband met signalen van wel 20 kHz breed. Verder zijn er Spaanse vissers nu ook op 18-10 kHz. Spaanse vissers kom je inmiddels binnen alle amateurbanden op de korte golf tegen. Op 7027,5 zit een niet-amateurbaken dat de letter V uitzendt. Deze komt vanuit Almaty in Kazachstan. Noord-Korea zit verder met diplomatiek verkeer op 14.109.5 in PSK vanuit hun ambassade in Moskou. Ja, tenslotte, voor de mensen die van Digital Voice houden, althans het D-Star deel daarvan, komend weekend vindt de D-Star QSO Party plaats. Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo. Vandaag het 32e morsewoord. Volgens mij is hij weer wat makkelijker. Alpha. Bravo. Echo. Kilo. Lima.